En zo gaan we de laatste ronde in. Leiding in handen en tempo gaat omhoog van Ismaël Dupré. Ismaël Dupré aan de buitenkant Déclique Dugarde. Daarachter aan de relingzijde volgt In The Wind. Vierde plek voor Davy Magique ligt er heel mooi in. Daarachter aan de relingzijde Graal de Busset, die nog wel wat reserves heeft, maar die kan op dit moment geen kant op. Aan de buitenkant schuin achter hem. Daar koerst Indian Horse. Daarachter aan de relingzijde Estiel Dostal. Paard in de rechte lijn overzijde. En Robin Bakker controleert nog steeds met Ismaël Dupré. Doet hij al van start af. Alleen zijn voorsprong is verdwenen aan de buitenkant Déclique Dugarde. Achter aan de relingzijde zijn de proppen getrokken bij In The Wind. Tussentijd nu wel noemenswaardig, 15-6. En zo gaan ze op weg naar de laatste bocht. Wanneer komt de aanval van de 5 Davy Magique? De favoriet ligt er heel mooi in en die gaat zo langzamerhand een half spoortje naar buiten. Doet hij dan precies op het punt halverwege de Tjarda-bocht. Maar nu gaat Bakker de trucendoos opentrekken. Ismaël Dupré, zou die nog wat reserves hebben? Bakker denkt van wel. Bakker is aan het werk. Bakker komt als eerste in de laatste rechte lijn met Ismaël Dupré. Hij wil die voorsprong gaan verdedigen. Helemaal aan de buitenkant komt Davy Magique met de witte bles. Het is aan de relingzijde nog altijd Ismaël Dupré. Ismaël Dupré, daarachter zit In The Wind vast. Aan de buitenkant Davy Magique. Laatste meters en die Bakker doet het gewoon. Wat mooi ingedeeld, zeg. Ismaël Dupré gaat de koers winnen. Davy Magique wordt tweede. En de derde plaats is voor In The Wind. Tijd van de winnaar krijgen we straks. Laatste tussentijd was 1:12 rond. En daar zijn de voorlopige winnaars van koers 3, de Prix Baron d'Abour. Paard nummer 2, Ismaël Dupré met Robin Bakker. Ismaël Dupré, een 6-jarige bruine ruin van Powerjet uit Adige-Jora. Gefokt in Frankrijk en eigendom van de Spangenhoeve. Trainer Bas Crebas, winnende rijder Robin Bakker. En Robin Bakker geeft op het moment tekst en uitleg aan de eigenaren van de Spangenhoeve. Na zijn overwinning een 1-16-4 uit de banden. Robin, is het... Het zonnetje in huis geeft op het moment tekst en uitleg. Robin, gefeliciteerd. Dat was een mooie ingedeelde race. Ja, ik kon mooi controleren. En, ik had natuurlijk een profijt van de eerste band. En hij begint goed uit band. Dus ik kon mooi mijn tempo rijden. Een beetje rond de 18, 17, 18 onderweg. En ik denk, nou zullen ze ook wel komen de laatste kilometer. En een overkant tandje bij. En precies het hart van de bocht. Ik denk, daar moet ik wegwezen. Voordat Davy Magique en consorten eraan komen. En ik kon mooi uit de greep blijven. En mooi koers voor hem. En maar maakt het ook sterk af. Super, je was voortvarend van start. Ja, hij begint goed uit band. Past hem goed. En eerste band. Dan moet je een beetje zorgen dat je goed weg bent. En dat je je meters kan pakken. En daar win je de koers op. Ja, het wordt wel eens wel gezegd dat hij vrij lui is aangelegd. Tot dan heb ik het idee dat hij van kop af en voor jou toch wel graag wil lopen. Ja, hij was goed onderweg en hij reageerde goed toen ik de watten trok en toen ik hem vroeg het laatste stukje. En het was goed vandaag. Super Robin, wat denk je van de ambiance op het tribunes? Ja, dit is vind ik toch een van de hoogtepunten voor VP, voor Victoria Park. En enthousiast allemaal natuurlijk en verschrikkelijk veel publiek. En Peer de Pieter vind ik altijd een gezellige bedoeling. En ze hebben prachtig weer erbij, dus ik hoop dat ze allemaal een leuke dag en avond hebben. Geweldig Robin, geniet ervan. Dankjewel. Mooie overwinning van Ismaël Dupré en Robin Bakker in een kilometertijd van 1:16-4. Tweede werd paard nummer 5, Davy Magique. Derde de 3, In The Wind. Vierde de 6, Déclique Dugarde. En vijfde de 8, Estiel Dostal. 2, 5, 3, 6, 8. Dat zijn de officiële cijfers. En koers 3, de Prix Baron d'Abour. Baron d'Abour, vorig jaar tijdens Peer de Pieter de laatste winnaar met Piet van Pollard. Was ook een onderdeel van de Trotteur Français Golden Challenge. En de koers die naar hem vernoemd is, is dus gewonnen door Ismaël Dupré en Robin Bakker. Robin Bakker die vandaag ook zeker nog vaker in actie gaat zien. En hij gaat voor u voorrijden, dames en heren. Geef ze een groot applaus. De winnaars van koers 3, Ismaël Dupré en Robin Bakker.
draaien en de start is gevallen. Paarden zijn onderweg, precies 20 meter tussen het eerste en het tweede band. Eén deelnemer in het eerste band verliest daar een paar meter, dat is in de wind. En die andere twee zijn wel goed weg. Leiding wordt genomen door Ismaël Dupré. Ismaël Dupré, daarachter op plek 2, volgt Girly Purple. Daarachter in de wind, die een beetje in het luchtledig is gekomen. Want achter hem volgt het achtervolgende peloton. En dat wordt aangevoerd door Graal de Busset. Zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. En Robin Bakker die denkt, ik moet gas geven. Dan blijf ik uit de buurt van de rest. Daarachter springt in tweede positie Girly Purple weg. Nummer 1 galop. En die is eruit. Waardoor Bakker nu in zijn eentje een heel stuk voor het veld ligt. In zijn eentje dus een ruime voorsprong voor Ismaël Dupré. Dan een tijdje niets. Daarachter ligt In de Wind. Dat is een trainingsgenoot. Die zal het gat zeker niet dicht gaan lopen. Daarachter ligt Graal de Busset. En daarachter de rest van het veld. En zo leggen we nog 2 ronden af. Voorsprong wordt groter. En eens kijken wie straks de moed heeft om in achtervolging te gaan. Want de man die tweede ligt is de trainer van de koploper. En die gaat dat gat dus niet dichtlopen. Dat moet iemand anders gaan doen. En Rick Wester is de eerste. Die gaat met Déclic du Garde. Achter hem aan gaat Finn van Kijk mee naar voren met de favoriet Défi Magique. En zo komen de paarden de rechte lijn naar de overzijde in. Daarachter volgt Dennis Minema. En die rijdt in deze koers Indian Horse. En ook dat is een trainingsgenoot van de koploper. Rechte lijn overzijde. Nog altijd een grote voorsprong. Voor Robin Bakker en Ismaël Dupré. Gaat als eerste de volgende bocht bereiken. Daarachter proberen ze het gaatje wel degelijk dicht te lopen. Déclic du Garde had daar al een poging mee gewaagd. Maar aan zijn binnenzijde wordt hij wel degelijk opgevangen door In de Wind. In de Wind houdt Déclic du Garde aan de buitenkant. En zo wordt het gaatje toch nog ietsje kleiner. Als we de volgende bocht weer doorgaan en straks nog 1 volledige ronde gaan afleggen. Leiding in handen van Ismaël Dupré. Daarachter In de Wind. Aan de buitenkant Déclic du Garde. Daarachter volgt aan de relingzijde Graal de Busset. Daarnaast in het tweede spoor de favoriet Défi Magique. Daarachter ook in het tweede spoor volgt het nummer 4 van Indian Horse. Dan aan de relingzijde Estil Dostal. En daarachter aangesloten de uitgeschakelde Girly Purple. Nu is de voorsprong verdwenen en we moeten nog een ronde. Tussentijd is niet noemenswaardig. Tenminste, wat daar staat klopt niet. En zo gaan we de laatste ronde in. Leiding in handen en tempo gaat omhoog van Ismaël Dupré. Ismaël Dupré aan de buitenkant Déclic du Garde. Daarachter aan de relingzijde volgt In de Wind. Vierde plek voor Défi Magique ligt er heel mooi in. Daarachter aan de relingzijde Graal de Busset, die nog wel wat reserves heeft. Maar die kan op dit moment geen kant op. Aan de buitenkant schuin achter hem. Daar koerst Indian Horse. Daarachter aan de relingzijde Estil Dostal. Paarden in de rechte lijn overzijde. En Robin Bakker controleert nog steeds met Ismaël Dupré. Doet hij al van start af. Alleen zijn voorsprong is verdwenen aan de buitenkant Déclic du Garde. Aan de relingzijde zijn de proppen getrokken bij In the Wind. Tussentijd nu wel noemenswaardig, 15-6. En zo gaan ze op weg naar de laatste bocht. Wanneer komt de aanval van de 5 Défi Magique? De favoriet ligt er heel mooi in en die gaat zo langzamerhand een half spoortje naar buiten. Doet hij dan precies op het punt halverwege de Tjarda-bocht. Maar nu gaat Bakker de trucendoos opentrekken. Ismaël Dupré, zou die nog wat reserves hebben? Bakker denkt van wel. Bakker is aan het werk. Bakker komt als eerste in de laatste rechte lijn met Ismaël Dupré. Hij wil die voorsprong gaan verdedigen. Helemaal aan de buitenkant komt Défi Magique met de witte bles. Het is aan de relingzijde nog altijd Ismaël Dupré. Ismaël Dupré, daarachter zit In de Wind vast. Aan de buitenkant Défi Magique. Laatste meters en die Bakker doet het gewoon. Wat mooi ingedeeld zeg. Ismaël Dupré gaat de koers winnen. Défi Magique wordt tweede. En de derde plaats is voor In de Wind. Tijd van de winnaar krijgen we straks. Laatste tussentijd was 1:12 rond.